het meest intelligent op het veld? Op het veld? Op het veld, ja. Ik vind het moeilijk in Tilburg. Er zijn een paar nieuwe gasten bij, dus... Op het veld. Ik vind ze met die dan wel... Echt... Die heeft ook wel een goede veld. Inderdaad. Ik vind het wel slim op het veld. Die goede goed zo. Met die denk ik wel. Ik ken dat ook wel. Soms in. En dan wat merk je dat? Dat ook gewoon als een... Werkt ook vooral als een koesting heeft of niet. Altijd. Ja, altijd. Voor het seizoen een paar keer. Daar heb ik het niet over gezien. Ja, dat zie ik wel. Nu ook gewoon van hoe die communiceren en zo tijdens de wedstrijd. Ofzo. En ook hoe die lopen op de bal en met de bal. Dus. Ik zou de Matty Dame of de Tijl zien. Die hebben heel veel inzicht op het spel. Ik weer hier, Matty. Ja, ik denk ook weer de Jess. Ik denk wel. Die zie je spel wel. Ja. Kan wel dit worden. Ja, volgens mij hebben we allemaal meegemaakt. Ja. Volgens mij is Matty wel een heel echt goede passes geven. Door niet zo te veel direct dingen moeten doen, maar toch wel zo denk, ah die komt zo, kan dat daar aan. Zo, ik hoe echt er wel denk je dat ze er moeite moet doen. Ja. Ik denk de Matty Dolle. Ja, ook wel. Je snapt het wel, het spel. Ja. De Maxime ook wel. Dan toch eerder de Matty zijn, ik weet niet wel. Ik zou de Matty of u kiezen. Ja. Ja, ik weet niet waarom. Ik weet niet. En op welk vlak denken jullie dat die het meest intelligent zijn? Ja, heb dat niet inzicht gewoon? Ja, de Matty ziet veel, vind ik. Ja. Die stuurt goed. Maar de Maxime ook, maar die stuurt veel. Maar zo, ja. Maxime is meer ervaringsgericht en ja. De Matty is exact. Meer voetbalinzicht. Ja. Zou ik al de Matty zeggen? Ik denk wel dat hij een goede voetbalinzicht heeft. Ik denk ook dat Dieder wel. Ik denk dat een Dieder wel altijd op de juiste plaats staat. Ik denk dat we dan terug eigenlijk een beetje samenhangen met de beste speler en dan de offensieve jongens en zo, bepaalde dingen dat die toch wel brengen. En dat die toch wel doen. En ik denk van wow, man, dat ik zelf nog niet bij stil is van dat daar kan ofzo. Dus een Dam of Dwarter of niet of zo. Ja, zo die drie. Dat ik me zeker bij hem. Zelfde redenering.